Ondanks dat het buiten redelijk aan de frisse kant was, steeg de temperatuur daarentegen in zaal 7 tot een kookpunt. Ruim 150 deelnemers waren zondagmiddag druk aan het dansen. We hebben vandaag een Venezuela Zumba masterclass voor een goed doel. Dus al het geld dat we ophalen gaat naar Venezuela. Want in Venezuela is op dit moment een hele slechte toestand. Met geen geld, geen eten. Mensen kunnen niet fatsoenlijk over straat. En wij, geen medicijn. En wij zelf komen er ook vandaan. Ja. Dus vandaar dat we ook zelf geld op willen halen voor Venezuela. En de binding met het doel was groot. Van heinde en verre kwamen mensen naar Venray om deel te nemen. Zo zijn er nog 3 anderen die uit Venezuela komen, die niet in Venezuela wonen. Iemand uit Qatar, iemand uit Spanje, nog iemand uit Rotterdam. En zo hebben we nog andere nationaliteiten zoals Mexico, België, Brazilië, Italië. En in de hele zaal, we hebben echt gewoon van alles in de zaal. Dus dat is wel leuk dat zoiets elkaar toch samenbrengt. En zijn die dan extra overkomen vliegen? Ja, die zijn echt voor deze 2 dagen zijn die hierheen gekomen. Ook kwamen er flink wat instructeurs op het podium. En zij hadden samen met de dansers maar 1 taak. En dan gewoon dansen en dan hopen we eigenlijk uiteindelijk een mooi bedrag op te halen. En in principe was dat het dan. En een mooi bedrag werd dan ook opgehaald. 1200 euro gaat er naar het goede doel. Een reden om vaker dit soort acties te organiseren. Dit gaan we zeker volgend jaar weer doen. En zo proberen we ieder jaar eigenlijk een nieuw doel te zoeken wat bij ons past en wat bij de mensen om ons heen past. Dus niet eigenlijk lokaal of persoonlijk, zeg maar. Ja.